Goeien en welkom bij het Boppenslagcafé Joenhast Volslijn in het teken van kracht en grutte man en grutte vrouwlie. On tafel de Fries kampioen sterke man Jan Wagenaar, Wout Zielstra en sterke vrouw Marijke Pilat. En het publiek Joen bestiet ik voor het gruste pad uit grutte sterke man en vrouwlie. Pas maar op dus. Maar oersterk sprutsen, een oersterk staaltje spelen met Arroene Weekend in Tialf op het Jereveen. De man, de marathonman van de BAM-ploeg, rieden daar de lange baanploegen gewoon naar Hoesta. Onder de bezielende leiding van Jillert Anema rieden ze haar het snot voor de egen. En weet je waarom? Nou, luister je maar even naar een uitspraak van 2 weken geleden van Jillert Anema. Het is wel zo dat wij van het prijsgeld normaal de koffiepot hebben. En als ik hier een koffie krijg, dan zit het humeur wel eens beneden het landelijke gemiddelde. Dat we hebben wel zijn als we wat geld bij de lange baan, waar je kunnen ze het net litten. Wat hield bij de lange baan waar je kinderen, dan zit het net litten. Sletten koffie ben erin gaan, het Arroene Weekend of net? Ja, en kreeg nog even een bakje. En dat weet ik hartstikke best, al wie het maar in je. Ja. Maar hoeveel prijzen hield levert dat dan zoveel meer op als bij het marathonrieden? Al genoeg voor de koffie. Genoeg voor de koffie? Genoeg voor de koffie. Maar we doen er geen uitspraken over? Nee, in principe niet. Duizenden? 10.000? We zonden toch een uitspraak. Oh nee, maar wel een hele mooie taart, hè? Ja, we hebben dus taart gekregen. Het bleef net alleen nog bij koffie. Nee. Het bleef ik bij taart. Ja. Nog even fjouwe Molly. Ried het komend weekend op het Jereveen van de BAM-ploeg op de World Cup. Is dat boppenverwachting, onderverwachting of nevensverwachting voor Jillert Anema? Als je een resultaat boekt, moest je het eerst droomd hebben. En oors dan helst het nooit, dus we wisten wat ik wel droomd heb. Maar is het boppenverwachting, nevensverwachting? Nou, ik heb wel droomd zo. Maar dan is het nevensverwachting? Dat is nevens hopen. Nevens hopen. Maar verwachting, Jillert. Kom op. Nou, dan hier ik in je 2, 3 jaar of 5. Oh, het is onderverwachting. Ja, Wouter Alde. Je bent teleurgesteld, man. Wouter Alde rieden hele best niet in. En Arjen Stroetinga mocht het nooit doen. Nee, dus het hier nog beter kinderen achteraan. Ja. Ja, nou wie dat net zei, en ik denk dan, dit is best genoeg. Tenminste, nevens mij wie het wel een lietse paleisrevolutie daar in Tialf. Vielde dat voor die, ik zei? Nee, net zozeer. Nee? Nee. Die jongens die hebben hun tijd rieden en ik heb wel zijn dat ze dat konden. En ja, die hebben gewoon rieden naar wat ze willen binnen. En ja, dat binnen deze tijden. En op het heden riet de lange baan, riet minder hut. Ja, maar dat bedoel ik met die paleisrevolutie. Want ik neem aan dat bij die orenploegen toch wel even sadien is. Nou, bij ons net. Nee, maar bij de orenploegen. Ja, ik weet net wat ze bij de Dook is orenploegen alleen nog doen. maar van die eigen kracht uit. Ja. Ja, maar hoe wordt er dan op die reageerd? Komen ze al hier naar die taak? Campers en hoeren en al dat soort mannen? Felicitaties. Ja, en en hartstikke ik maak mooi. een brede smile? Een brede smile. Ja? Het gezicht splietend waar. Ja, ze gunnen het je hem van harte. Ja, ze zijn hartstikke blij. Ja, wat is die geheim, Jillert? Heel met die goed jongens? werken. Heel goed werken. werken. Ja. Maar dat doggen die orenjongens ik. Nee. Net? Nee. Bij de lange baan ploegen trainen ze net Nee, dat nou ik weer. Als wij de marathon rieden in, de dag van tevoren, dan zei ze dat net kan. Nou, dan als je dus die telkens maar waarom haast, om op het belangrijke moment wat het was, dan is dat net het werkje. Dan denk je wel dat je het bezig bent, maar als je het werkt, dan wie is nou joet ik weer gewoon hier is nog eventjes temperons rieden of het rieden. Nou, en dat wordt niet, en wordt een weekend gas weer omgenomen. En als al die weekend bij elkaar optelt zijn heel jaar terug, ja, dan kunnen wij misschien als wat mindere rieders langzamerhand die achterstand in heli. Terug gewoon vol hutten trainen en terug die in. En gewoon marathons tussen terug rieden. Gewoon, ja, elke wedstrijd is een trainingsprikkel. Dus daar wisten we beter van. Ja. Mits dat je dat inderdaad genoeg rust erbij krijgt. Ja. Rust is de belangrijke factor. Nou, is er hier een lange baanrieder bij, Bob de Jong? Nou, Bob is nou een marathonrieder. Oh, nou ja, maar hij is van oorsprong lange baanrieder. Ja. Wat zeer ik een ontroerend en een warmte en liefdevol moment daar langs die baan. We lieten de baan, lieten we even zien. Is dit echte liefde tussen Bob de Jong en Jillert Anema? Nou, het is wederzijds diep respect. Wederzijds diep respect. Ja. Het is, maar het weer voor mij, ik denk voor mensen thuis haast van, god wat een opluchting en wat gunnen we het elkaar. Of... Ja, klopt. Dat is precies wat er gebeurde. Ja. Ik vind dat hartstikke mooi en dat hij onder het tredje in belang riet. En dat krijgt wel red.
En ja, ik coach hem erheen. En dus dat contact tijdens de race. En ja, dat ik dat graag wil dat hij dat docht. En dan ik merk dat hij dat van zijn coaching graag doen wil. En dan krijgt dat meerwaarde. Ja. Voor jou een keer podium, komend weekend? Nee, ik heb geen idee wat de Boetenlanders dwangkinderen is. Maar het is wel normaal zo dat Nederland wel top 10 rijdt. Dus de jongens die zullen wel top 10 rijden in. Bukkel het 26 rijden, Kuk het 22 rijden. Maar dus dat ben wel vergelijkbare team. Dus het is net zo dat de Mercedes kiest van dit wordt appeltje eitje. We wachten het al, Jillet. Hartstikke bedankt voor de komst hierheen. En dan krijg je nog een opdracht, hè? Ik jou die aan zijn telefoonboek. Op Belinda. Ja. Zullen we dan nog wel even wat we ermee doen, of net? Ja, best. Ja. Zullen we eerst even wat er de aankomende weekend maar spelen in Friesland op Sportmet? Het betellen voetbal in Friesland zit wat in een dip. Dat kunnen we wel stellen, toch? Het is allemaal aanpappen en dat houden we op dit moment even. Ja, is gewoon kloten. Het geldt voor Cambuur en Heerenveen. Beiden worden uit de beker gegooid. Ja, dan merk je dat je toch eigenlijk meer aan het tegenhouden bent dan aan het voetballen. En ja, dat is jammer. Chagrijnig, gefrustreerd. Vraag is, hoe kan dat nou dan? Ja, ik zou dat niet kunnen zeggen. Ja, dat hij sterker is, dan is hij sterker. Dan moet je daar wel vrede mee hebben. Maar... Ja. Dat is een wetmatigheid. En dat geldt ik voor sterke Molly. Jongen, wat kunnen die wat, zees? Wat zei ze daar nou? We kunnen het goed verstaan. Nog meer sterk werk. Joke Kremer. Ze rint de berenloop, de marathon. Dus dat moet ik eerst nog maar zien of dat gaat lukken. Ik denk dat het nog wel even gaat duren. Nou, Molly, net zo pessimistisch. Want Joke is... In vorm. Gewoon in vorm. En zit vol... Adrenaline. Wat? Prot-adrenaline. En datzelfde geldt voor de Molly van de BAM. Ze rieden onder de bezielende liering van Jillert Anema orenploegen naar Hoesta. Dat was allemaal net even te veel. Vindt Kemkers van TVM. Van die ploegen is het dan ik net leuk voor zelfs. Dat is echt zuur. En dan, ja, is gewoon kloten. Maar wat is dan zijn kracht? Ja, hij zei gewoon de goede dingen op de goede momenten. Zeit Marit Leenstra die het ik heel goed hier trouwens. Geweldig, ik had het niet durven dromen op zulke, dat het zo goed zou gaan. Ze heeft veel doorzet en ze is berensterk. Ik heb denk nog wel een discussie hoe harder wie de koningin van het weekend is. Nou, discussie, Marit. Nee hè, Joke. Zij is voor ons de koningin van het weekend. Een PR op de marathon, maar een jaloeren verbeteren. Valt me niet tegen. Ben kapot. Ja, kapot na een marathon, maar wel in voor jou 42, dat redde je hem net. Oh wel, Wout, heeft wel eens een marathon doen? Nee, dat is 42 kilometer. Ja, dat is een hele eind. Ja, dat nee. Jan, liekt het die wat? Marathon? Nee, dat doen we niet. Nee, nou dan maar rijken. Nee? En je bent zo sterk. Ja, maar we kwatte kracht hebben ook. Kwatte kracht. Ja, kwatte kracht. Ja. Sprinters ben wij eigenlijk. Ja. Jan, je bent voor de 4e keer achter elkaar Fries kampioen geworden. Hoe is het met de Burg? Best? Ja. Kan wel weer. Zo is je het wel weg? Jawel. Ja. En de volgende dag is ik voor het weer ontwerk? Ja, is toen zo weer op dak. Op het dak, wat doe je dan? Dakdekker. Oh, dat is dakdekker. Ja. Echt nergens les van hoor? Helemaal niks. Nee. Wat is zijn kracht, Wout? Ja, dat is zijn kracht. Hij had gewoon, dat jouw niks, hij traint keihard en hij is net kapot te krijgen. En het weer toch een alderraas weer wedstrijd. Ja? Maar zijn conditie is voortreffelijk. We wint wel die marathon rennen, maar er zal toch draaf voor hem moeten om conditie te krijgen. Ja. Want zij is onderdeel en als het is nog zo sterk werden, maar als het wurg wust, is het net meer sterk. Nee. Dus het moest net wurg worden. Ja. En voor de 4e keer achter elkaar is het dan nog wel leuk? Ja, het blijft heerlijk. Ja? Ja. Ja, hoe vaak is het ook Fries kampioen geweest eigenlijk? Ik fjouw een keer. Ja. Ik fjouw een keer. Dus Jan, daar kom hier maar streventje aan, hè? Ik kom te organiseren. En mijn beste heren hekken, dan goed, maar... Ja, maar hij kan die dus voorbij streven. Ja, als er volgend hier, hè. Maar als je misschien ook nog wel mooi, no? Ja, maar hij heeft een grote concurrent. Oh, dat is dan weer mooi. Oh, ja, dit is wel... dat is nice. Je zit wel een stukje eer op het spel, dan. Ja. Maar Rijke Doku is net mooi gedaan, hè? Ja. Nee. Er zijn helemaal geen wedstrijden voor sterke vrouwen. Nee, klopt. Maar er is wel sterke vrouw. Ja. Ja, wat doet het precies? Hetzelfde als wat Jan ik doet? Vrachtwijnlook, dat soort dingen? Nou, ik had van het weekend demonstraties jong. Dus, bij de wedstrijden hier? Vrijdag en zaterdag. Oké. Ja, zullen we even zien wat je doet als sterke vrouw? Want we hebben een paar beelden. Ja.
ziet dat verder, Jan. Hij gaat haast hudderen, ze gaat haast hudderen als die, Jan. Ja, je bent wel onder de indruk, of net, van Marijke? Ja. Ja, hoe kan het nou dat er zo'n beetje vrouwen binnen die dit doen, hè? Want het bent net volle, hè? Nee. Is het wel een vrouwensport, Jan, eigenlijk? Voor sommigen wel. Ja. Ja, maar het wordt net echt zo'n als vrouwensport. Nee, het wordt net zo'n vrouwensport, nee, maar... Ja, ik denk dat ze het leuk vinden om te doen en ja, waarom niet? Ja. Nog even rondkomend op die, want de bist jou keer Fries kampioen. Die grote concurrent is Arno Lausma, ik al jaren. Ja. Arno, jongen, het wordt hem net, hè. Het zil die net slaagje. Ja, uiteindelijk wordt het doel bereikt. Volgende jaar. Daar kom hier. Ja. Dus hij zil Wout net. De 5e keer wordt hem net. Nee, de 5e keer wordt hem net. Nee. Maar wat kiest nog meer dwaan dan om hem voorbij te streven? Ja, wat kijk nog meer aan? Alles van hem winnen. Ja, maar hij traint volle meer volgens mij. Ja, hij traint meer dan mij, maar ik train ook en ik ga goede trainers erbij. Oké. Je komt wel goed. Ja, dus takom hier, Jan. Ja. Ik zit er al wel uit, hè? Ja. Dus. Nee, dan is dit maar niet aan. Nee. Ik zit er net zo in. Maar het is wel serieus dat je meer traint als Arno. Ja, dat denk ik wel, ja. Ja? Want hoe vaak traint je nou? 6 dagen in de week. 6 dagen in de week? Ja. 6 dagen lopen scoren, tillen? Ja, conditie zit er ook bij. Maar een heel soort inderdaad, maar kilo's weer een keer. Ja. Maar wat houd je daar mee? Ja, als je het lekker vindt om te doen, dan is het net zo moeilijk om het te doen. Ja. Die ene houdt van voetbal en dat doet ze 3 keer in een week. En, ik hou van deze sport. En, had ik net train, ben ik zagrijnig en wat trainen vind ik me heerlijk. Dus het is net zo moeilijk om dan heen naar een Wout zijn place te gaan. Ja. Ik had al pikken maar er snel wedstrijd en man die zit er met te trainen. Ja. Dat doe ik zelf net, maar eerlijk tijd. Nee, niet zo dat net? Ik weet nog in de winter, ik ben Wout op een place, in mijn huppie helemaal, wie meer veertje in boeten. Ja. En ik stond in de sneeuw en Wouter weer erachter aan het rieden en die komt boven naar de ruit uit. Hij zei, wat doe je? Ik zei, ik kan dat trainen. En hij vond het prachtig, hij zei, dik vroeger rekenen. Maar ik vind het gewoon, het is maar 30 graden, doe ik het maar meer veertje en ik. Ik vind het gewoon zalig. Ja, Wout, want Doe heeft dat opgebouwd, maar in die tijd als je echt in die topjaren ziet en als dat nou vergelijkt is met nou, heeft het hem dan ontwikkelen, ik in technieken en dat soort dingen? Ja, ze hebben een soort leert van u. Wij binnen het eigenlijk een beetje starten al ja, nou. Het materiaal is beter worden. Ze hebben riem en bandages en harzen en alles eromheen. En Jan had natuurlijk, wat ik thuis al hier op een plaats maken hier van mezelf vroeger, dat kan de man mooi me trainen. Doe hij staat zelf eigenlijk al hier uitvinden, man. Nou, wij hadden wel al hier starten moeten, zou ik maar zeggen. En en ook is het binnen, nou winters, dat is alweer een stuk. Maar ben je nou ik sterker worden als doe? Vroeger waren wij eigenlijk sterker. Nee, dat halen ze er even niet mee, maar wij waren al graag sterk. Maar Jan, die pakt de records nou en dat moet ik eerlijk zeggen, hij traint al de hut. En dan kost een vrek. Dan kom je gewoon, dan kom je ik verder. Ja, kost een vrek. Ja. En daar gaat het om in onze sport. Ik krijg zo het van leven. Ja. En, maar Jan is ik blessurevrij al een hele jaar. Hij traint het hele jaar. Dat is. En dat is ik een geloof. De beste training is wedstrijden van sterkste man. Dat krijgt ervaring, wordt sterk, krijgt balans, krijgt de wedstrijd moest verdragen kennen. Ja. Je sliept s'nachts beter, je moet er aan wennen. Als je in je wedstrijd in dieren, heb ik wel eens dingen. Dan train je alleen nog voor in je wedstrijd. Dat is net dat goed. Nee, dat werkt het net. Dus je moet wedstrijd draaien en dan in het ritme komen en dan. We praten dadelijk verder. Maar we gaan even naar een collega van hem. Want Dien Burlig, die is de Moasan nu alweer op het dak. Maar we zijn heel benieuwd hoe het de vast hier met, volgens mij weet Marcel Elzinga. Hoe kwam die een dag letter van bed? Jan Vincent van Suden, gong betiert op een paard om het u te vinden. Man niet te mooi. 8 uren, slappe terp, maar je bent het wel een sterke man. Het is de day after de sterkste man van Friesland en wij zijn benieuwd hoe de oudste deelnemer aan het kampioenschap van een morgen uit bed stapt. We zullen een blied matchen, maar een stevig maasbrachtje. Marcel Elzinga? Jazeker. Nou, goedemorgen. Goedemorgen. Is dit een stevig maasbrachtje of wat? Ja, zeker, dat ligt erop. Nou, hoe ligt het met de beulig, Marcel? Nou, ik leef nog. Lees nog? Ja, hoe de spierpijnen vanzelf. Het meest, de voeten, de rug, de schouders wel wat en de arms, ja, alles wel. Wat ik hier algemeen aan hou, is dat... Nou, dat gaat er wel niet, hè?
Ik Kruislies nog wat waaibalen. Molken. Mag ik altijd drinken. Cheese, wat was. Cheese, wat zuivel, wat vlees. Boter. Net eten. Ja. En net te vet. Net te vet, nee. Maar aan het denken, hè? Je moet net vetter wezen nog sterker wezen. Oké. Sjoerd Bakker is fysiotherapeut en hij weet best wel hoe zoenend het is om een sterke mansporten mee te doen. Sporten is goed voor het lichaam, maar hoe ligt het met sterke mansporten? Ja, dat is absoluut ook goed. Alleen, het is net samen sport. Hè. Je moet er natuurlijk wel een aantal voorwaarden voldoen. Wat heel belangrijk is bij de reg, is dat hij op een goede manier gebruikt wordt. De reg is kwetsbaar op het moment dat we een boegen en draaien. Ja, sommige oefeningen lukt het net, maar je moet altijd goed om te denken dat je reg rug houden. Dit is nog weegt nog eens niks, dus ik heb het makkelijk. Maar zo'n ding opbeuren, als je dit giet nog wel. Maar als die grutter is en verder van die ouw komt, is het heel moeilijk om in positie te blijven. En boegen, en draaien, en nog een beetje rikken, dan kan het misgaan. Dan kun je hernia's krijgen, verschoningen van wervels krijgen. En hoe ligt het met eten? Komt die bal op, Joet? Ja, ik kom er heel aan. 4 stukjes bal met rasbief, 4 stukjes bal met 4 laaien, 4 stukjes bal met kipfilet. En zo gaat het de hele dag weer terug. Uw sterke man in Friesland binnen alle natuurlijk stevige man. Ja, maar ben je net al een te grauw? Nou, reken niet maar dat ze wel droeg binnen. Kijk, als droegen was en vetter was, het moeten vooral spieren wezen en geen vetweefsel. De man met wat nodig hebben, dat zijn eigenlijk topsporters. Die leven er echt voor. Dat doet net zomaar eventjes. Het is nou nooit tussen Marcel en Daan nadat de wedstrijd West had van nou, ik haal hem mee op. Nee. Wat doe ik het al een keer voor? Nee. Ik ben eigenlijk hartstikke idioot. Nee, denk ik nooit. Ik nog hersles van de Beulig. Nee, je hebt er ooit bij. Oké, beter op jazzbeleid neer. Succes met het herstel en dan mag je de spieren nog maar aan los maatje. Zie me even los wrekken. Oké, ontzettend hè. Het beste. Yo. Hoi. Hij is voort. Ik loop het wel. De beste droege was Jan. Ik vind het best. Ja, ik vind het best. Waarom wil je een sterke man? Waarom wil je een sterke man? Ja, daar kom je pas later achter. Ja, iedereen wil voetballen en op een gegeven moment dan denk je van... misschien dat het maar gewicht niet wel eens wat is. En dat het je nou looit en je vindt het leuk om te doen, dan wil je een sterke man. Ja, maar het is net voor iedereen een wijlijn. Nee, het is net voor elke een wijlijn. Maar hoe ontwikkelt hem? Dus dat begint op een legere squallen al? Mag ik me dat zo voorstellen? Ik zeg vroeger naar meneer Zielstra op televisie. En ik weet het nog goed dat ik hem zeg. En ik stond gewoon, ik hoef verder niks, ik wil alleen een machine. En ik dacht dat ik dat ooit een keer dwang kan. Ja, dat lichaam het wil, dan liep het me dat mooi om te doen. Maar net hebben stilstaan dat je dat letter zelf echt dwang in. Ja. Ik denk dat het voor een vrouw nog heel oorzaak is. Ja. Want ja, waarom wil je een sterke vrouw? Ik ga een keer een demonstratie mee die bij u in het dorp toen. Want had je zelf al het gevoel van nou, ik heb wel wat? Nee, gewoon voor iedereen even. En toen zei Wout al een keer van, nou, lijkt het hier net leuk om een keer te trainen bij u. Dus staat handig. En staat er gewoon, kom je er dan heel iets verder mee? Ja. Nou, wist al oplaat bij Wout voor Highland Games. Ja. Wat is het grote verschil tussen met een sterke vrouw of man en Highland Games? Ja, Highland Games is meer een atletische sport, dus moest ik lienig wezen. Verder ten oren techniek. Ja. Ja, we hebben wat beelden van Wout in Schotland, in Callender. Wout, je leidt eigenlijk meer dienleefde, toch? Oeselienig, ja. Je leidt mijn hart, bij de Highland Games. Ja. Het is de oudste sport die er is natuurlijk. De sterkste man is hier van oude leiden natuurlijk. Hè. En hier komt een heel soort techniek en een soort traditie. Nee, dit is eigenlijk, hier leidt mijn hart naar het meest, dan meer dan sterke man. Ja, waarom was het ook net, Jan? Ja, dat lijkt mij net echt. Nee. De sterkste mannen ben je bij ons bouwd. Natuurlijk ben je wel groot als je Highland Games bent, maar bij de sterkste man die ben nog weer grof verbouwd. Zo werd hun de onderdelen wij helemaal bij schouder, bij nek, dat hebben wij net in. Dus wij moeten eigenlijk dingen drukken en dingen sjouwen, dat is beter voor u. Ja. Is sterke man topsport? Ja, hartstikke. Ja, Gillet, visto dat ik? Visto dit soort wedstrijden en dit soort sport, is dat topsport? Ja, absoluut. Ook gerichtelijk vol in de rond te gooien, dan moet een hele protte van gebeuren. En dat houdt in ten protte uren maar eten rekken houden.
Dus, en je offer je een deel van je gezondheid op, uiteindelijk. Zeg maar. Dus, meer als bij reetrieden? Nou, dat hing het van het lief af, zeg maar zeggen. Maar topsport is in principe net gezond. Nooit? Net. Bij geen enkele sport bedoel ik dan? Nee, in principe net. Nee. Maar goed, de ene vergt natuurlijk wel meer van het lichaam als het oren. Had je die fysiotherapeut zeggen van ja, maar rechterrug en weet ik het wat. En je zegt hoe ze doggen. Nee, maar die bal dat is ook wel hartstikke dreig om die omheen te krijgen op een andere manier. Maar alle respect ervoor. Maar ja, je zorgt dus direct dat de man die willen dus winnen ten koste van. Ja, van alles. En dan inderdaad, zodra dat het ten koste van je, dan wordt het topsport. Ja. En is er een grens, viel je je grens omkomen? Van nou giet het te 4? Ja, als je daar train je voor en dat risico neem je op een wedstrijd. Als je net op een wedstrijd maar op een wedstrijd gaat het uiterste, klaar. Ja. Op een wedstrijd wil ik alles testen. Nou, dat is, we hebben iets voor de grepen, we hebben iets voor de schouders, we hebben iets voor de regen, we hebben iets voor de voeten. Die onderdelen, daar is een formule voor. Dus het hele lichaam met sterk wezen. En dan kiest ik, als de geest er goed bij is. Nou, ik heb zelf nog nooit een blessure op een wedstrijd gehad. Nee. Die blessures die ik hier weer op demonstraties en gekheid. Is dat voor jou, ik zei Jan? Nou? Ja, dat is ik zo absoluut. Maar je bent er samen bezig, zo gefocust op die wedstrijd. Je bent er zo, je hebt er zo lang getraind. Ik begin in februari met trainen en ik ga in december. Ja. Maar nooit hoe die grens in de gaan? Ik zie hem wel altijd op, maar dat is wel lekker. Ja. Je bent er net doorheen gaan, want dan gaat het mis. Dan ben ik benieuwd wat je hem nou dadelijk doggen, want wij hier wat telefoonboeken. En Jillet het Ricky, en dus Jillet, doe maar eens het eerst even beziek, hè? Ja. Want Jillet is hartstikke sterk, hebben wij wel je het. En Marijke krijgt ik in. Dit hier wij heel goed. Ik jou Marijke ik in. En ik jou leuk. Wout en nou Jillet, lid maar eens even Sjen. Ja, nou, ze hebben me de techniek verteld. Zeg maar, dus technisch dan ben ik er klaar voor, maar... 1, 2, 3. Ja! Jillet slaagt het net. Nou Marijke. Marijke, kom maar op. Nou, ze komt al verder dan Jillet. Nou, dat wil ik net zeggen. Nee, Marijke. Nee. Doe het hem net. Nou, heeft u de 2? Ja. Ja, ben je die in, hè? Oh ja. Nou, 3, 2, 1. Wie is het eerst? Troskwartet. Hij weet dat. Oh ja, dit doe ik vroeger, hè? Kom op, Jan. Dat kan sneller. Ze vroeger weer me volle sterker, toch? Ik ging dat iets van wat. Nee, dit ik wist dat je nog niet aan het doen. Dit hoef je vroeger net te doen. Ik ben al blij. Ik ben al blij. Wij beginnen met een sterker, maar zij begon bij. Jan, vroeger winnen ze gewoon sterker. Dat weten het niet meer, ja. Maar ze hebben heel de dag internet, dus hebben we ook een telefoon. Daar kom je gewoon bij mij aan. Dan wordt hij het nooit 4 keer en doe al. Zij is. Ik zal er nooit in komen. Ik twieg me jou, ja. Eerlijk. Blik, hij staat sterk. Ik wil je hem hartstikke bedanken voor de komst hierheen. Dit weer het boppenslag met het café. Het gaat zo snel voorbij. Na je week zit op deze stoel Arjen de Boer. Maar ik kreeg weer heel interessante gasten. Maar zeker net zo sterk als deze. Mandy is er weer een boppenslag. Mij daarin vanzelfs omtinken voor Jillet en Simon op de World Cup. Dadelijk skeers je en Night Nice hier wordt nog een heel noffelijk joen. Doeg. Ik net af, hè? Is het plan, hè? Ik net af. Nee, dit zag je, had er nog nooit hier. Onvoorstelbaar. Dit moet die man vroeger er waren.